Elke nien die het Ljout in of uitriet, zal er eerst even op wennen moeten. De toegangsdijk naar Ljout van het JRVNA is dicht en verdwijnt uiteindelijk ook. En voor in het plak is deze nieuwe Oeriselse Leenekaam. Een nieuwe verkeerssituatie dus. Het had al liggen te krijgen met de heek om Ljout. Ja, dat is wel een belangrijk onderdeel. Want we hebben altijd gezegd, die westelijke invalsweg is de ontsluiting op de Haak in eerste instantie voor de Zuidlanden. Dus het is mooi dat dat er nu ligt. Dat betekent ook dat knooppunt Werpselhoek afgemaakt kan worden. En dat in december de Haak in gebruik genomen kan worden. Dus het is een eerste stap. Maar goed, die Haak en die andere invalswegen zijn minstens zo belangrijk om het goed te laten werken. Voor het verkeer is het even wennen, zo blijkt van de morgen. Gewoon automobilisten binnen nog wat onwennig van de nieuwe situatie. Ja, we hebben vanmorgen wel wat mensen gezien die het bezieken via de andere ingang tegen hem in te komen. Nou, dat is echt absoluut niet de bedoeling. Dat is levensgevaarlijk. En verder heb ik wel gezien dat mensen troreert lucht erin. Blijkbaar zijn ze daar zo bezig met de nieuwe dik dat ze daar net om denken. Er binnen extra verkeersborden plaatst om mensen zo goed als mogelijk te informeren. Blijft het probleem, dan komen er meer borden. En dan binnen er nog de bewoners van Techem die het zwaar gaan halen hoe de loert zo lijst. Zolang er gewerkt wordt, zal het hier drukker zijn en zal er meer geluid zijn. Alleen we hopen, en eigenlijk weten we dat ook zeker, want we kunnen die verkeersberekeningen precies maken, dat wanneer straks de westelijke invalsweg ligt en de Haak, het gewoon wel een stuk rustiger gaat worden. En daar zijn we ook goed met ze over in overleg. En ik heb ook gezegd, de komende jaren moeten we elkaar gewoon weten te vinden en kunnen we daar ook op inspelen.